de Halloween tutorial dus. Zoals je ziet is mijn haar al helemaal beestachtig gemaakt. Zo mooi. Ja. Je hebt echt zo'n wilde bos. Ja. Ik vind het echt ongelooflijk. Ja, jij bent ook heel mooi met die shades in je gezicht. Ik ben nog niet klaar hoor. Mooie kleuren ook. Dank je. Kijk, ik heb nu deze twee krijtjes, zwart en rood. En daar ga ik even wat accenten mee maken. Ja, let op. Ik ga eventjes een basis aanbrengen. Je kan gewoon zelf kijken van wat is het meest beestachtig. Ik zelf hou gewoon heel erg van donkere kleuren in dit geval. Dus ik heb hier zwart. Ja, dat zien we. En bruin. Deze kleur bruin. En gewoon lekker wat je wil. Ik kies hier, zoals je ziet, voor een voor rode bloedaccenten. Kijk, onder mijn mond. Zodat het lijkt alsof ik echt wilde dieren heb gegeten. Vind ik heel belangrijk voor mijn beest. Dat het echt een hele wilde rakker is. Die herten eet en zo. Ja, dat is een goeie. En kijk, nu lijkt het echt op een ster. Maar dat ga ik straks allemaal helemaal uitwerken. Helemaal shapen. Ja, ik ga dus voor een soort donkerder beest. Beestje. Zoals je ziet heb ik heel erg op de lijn van de wenkbrauwen extra donkere accenten aangebracht. Zodat ik er zeer kwaad en bozig en donker uitzie en ook gevaarlijk. En dan ga ik nu, is heel leuk, ik heb zelf eigen handen met het kleine tanden gemaakt. Daar heb je alleen een papiertje voor nodig, zoals ik net al zei. En die kan je dus heel simpel onder je, moet je even uitkijken dat je niet te veel speeksel hebt hoor. Maar die kan je dus heel simpel onder je bovenlip duwen en dan heb je. En daar kan je eventueel, als ik zo vrij mag zijn, ook nog rode accentjes aangeven aan de onderkant, zie je? Mm-hmm. Zodat gewoon er wat bloed aan die tanden zit. Zodat je ziet dat hij al iets heeft gegeten. Een beestje, of een hertje, of een paardje, of iets anders. Een egeltje, misschien een klein dingetje. Dus had hij alleen wat ik ook altijd heel erg leuk vind nodig. Als finishing touch, is bijvoorbeeld een element als een handschoen. Gewoon net dat dierlijke, net dat beestachtige aan je pootje.